paar redenen. Ze nemen deze week mee in ons leven als student. Vandaag zijn we onderweg naar Breda. We gaan namelijk de Avans live, dus we nemen die vandaag mee. Super gezellig, maar ja, wij gaan op tijd naar huis. We hebben morgen weer 2 tentamens, dus we moeten om 9:30 weer lekker tentamen maken. Dus wij gaan nog even strijden en dan zien we jullie morgen weer. Nou, wij zijn weer klaar voor vandaag. We hebben 2 tentamens gehad. Eentje van kritisch denken en eentje van adviseren. Het was een lekker lange dag, maar hoe ging het bij jou? Ja, ik denk dat ze op zich wel goed zijn gegaan. Ik denk een beetje brak, maar... Ik heb ook wel... Een middelmatig gevoel over. Nee, maar ja, nog even afwachten en dan krijg je het weer terug. Nou, morgen weer een nieuwe schooldag, heel dag op school, dus dan nemen jullie weer mee in onze dag. Ja, en dan laten we weer wat zien. Dus tot morgen. Oké, goedemorgen. Goedemorgen. We hebben vandaag weer tentamen. Ja. Dus we gaan nog even een beetje ze leren, een beetje. Ja, een beetje erin komen en dan gaan we tentamen maken en dan zien we jullie daarna weer. Dus tot zo! Nou, het tentamen zit er weer op. Hoe ging het bij jou? Ik weet het nog niet. Ik denk ergens wel goed, maar ik twijfel een beetje. Je kunt het meteen al zien, dus laten jullie even weten. Maar we moeten even wachten op het resultaat. Ja, dus we gaan naar de Appie. Dus we gaan even naar de Appie en daarna gaan we door. Oké, we gaan even een cadeautje halen voor een vriendin van ons, want die is net geslaagd voor de rijbewijs. We zijn nu even in de stad, bijna. Even langs de solo. Ja, even een sleutelhanger halen of zo. Oké, we hebben goed nieuws. Tentamen is gehaald, dus super fijn. We hebben echt een mega goed cijfer, dus echt super blij mee. Ja, heel blij. We zijn nog even bezig met de socials. Kijk. En dan lekker naar huis toe. Top. Deze week een stukje vlog voor jullie. We willen het echt wel vaak gaan doen. Dus willen jullie nog meer zien? Laat vooral even weten wat jullie precies willen zien en dan gaan we dat voor jullie doen. Dus tot superleuk. Tot volgende keer. Doei doei.